boeven. De worst ze net in die hoes ha. Ze hellen alles door de kop en nemen die mooiste spullen mee. De hele dag een stoere politieman van de door. Dat zou fijn wezen. Maar ja, dat ken het echt. Maar hoe houden we de boeven dan toch spoedende door? Het meeste voortgaan is het altijd heel wichtig om de deur dicht te lopen. Want dat is zo. Dan hebben we de boef heel gauw binnen. Wat heel wichtig is, om even terug te draaien. Dus net zo, gewoon dichtloeken en dan voor de sleutel eruit halen, even naar slot draaien. Want waarom doen we dat? De boeven zijn soms heel handig. En dan gaan ze dus even de brievenbus in. En dan mooi een kleren hakken of mooi een oorjetje. En dan loeken ze erdoor, zei je. Vanzelfs ik als binnen wist de door op slot. Die zit op slot. Nou, een boef die zit eerst van, steer ik raam mee. Nou, in deze wending gelukkig net. Maar wat wel heel wichtig is, dat daar je wel een raam mee hebt staan. Zelfs nog een. En daar zie ik nog een paar raam op staan. Werd de boeg ontdekt, hoe kom ik dus binnen? Ja, dat is op zich net zo moeilijk. Want hier ben een hele mooie trapjes. Je kerst via de skut en op het dagsgoor te komen en bom, pist er niet binnen. Werd ze ik opletten, als de raam, nou deze raam ik goed dicht binnen. Want dit kerstje, dit zit zo stevig als wat. Er zit een goede strip op, er zit heel goed hang- en sluitwerk op. Er zitten echt van die nagels in, dat die raam er net uittillen is. Dat is hartstikke goed. Maar een boef die let natuurlijk ik op als het net goed is. En die denkt van, hé, dit is lekker slap en dan doen we dan dingen tussen en dan brekken ze in. Hoe lichter het is, hoe meer de boeven daar een hekel aan hebben. En je hebt van die hele mooie lampen, er zitten van die bewegingssensoren op. Die kan je instellen. Dus zodra er in je komt, knipt die lamp op. En als er nou niet een inbrekken wil en die geeft maar die grote brekjes is daar mooi om te gaan. Ik neem maar wat. Dan valt het direct op. Als er dus in de woning bepaalde dingen just, bijvoorbeeld er luidt een laptop of een dure telefoon luidt op de tafel, dan denken ze van, dat is interessant, dat wil ik wel hebben. Dan nemen ze vaak wel eens een poging. Dus de must altijd, ik al giest maar heel even voort de must in spul verstoppen? Dan mag in ieder geval laptops en dure telefoons en dat soort zaken, maar gewoon van de tafel afdwan en berg je dat op. Dus vers wel bij die mooie kettingjes en dat soort dingen van hart en mem krijgen. Maak je er hele mooie, duidelijke foto's van. En die foto's moet je heel goed bewaren. Stel dat ze stellen worden, wat we net hopen natuurlijk. Maar dan kun je ze altijd bij de aangifte doen, bij de politie. En zodra we boeven vangen die sieraad niet bezitten, en zeggen van jongens, dat ben ze. Die hebben we bij je in Brutsen. Als je inbrekkers hebt en er zijn spullen stellen, altijd contact opnemen met de politie. Zo volle mogelijk spullen lezen laten nergens aankomen, want er kunnen vingerafdrukken en dat soort zaken op staan. En dan komt er een van de technische recherche, die komt dan en die maakt foto's ervan en die maakt het afdrukken. En op de boeven ik op die manier pakken kennen.